Hoe gaat het? Goed! Nee, nou had ik net dat je hem heel graag meedoen wil op het Songfestival. Ja. En je zoeken is je het net. Nee. Balen. Je hebt harder mee. 20 punten voor Jim. En dan mooi. Jim in de finale van het Songfestival! Ik zit hier in mijn Maaike, Joran, Jessica en ze zitten in de finale. Hoe is dat, Maaike? Leuk. Ja? Ja. Is dat wel verwachten? Nou, net helemaal, want onze juf heeft al vaker mooi in het Friese Songfestival en toen is nog nooit in de finale komen. Hey Joran, dat is Jongstek? Ja, ik zit in een band. Oké, hoe heet die band? Nou, wij eigenlijk nog net echt een naam. Hey Jessica, wat doe je met het Songfestival? Ik zing het eerste stukje zing ik solo. Oké, doe eens.